Dichterbij is een Nederlandse stichting die integrale ondersteuning biedt aan kinderen en volwassenen met een verstandelijke en/of lichamelijke beperking. De stichting is op zoek naar een nieuw zorgconcept voor de vestiging in Horst, genaamd Mikado. Waar voorheen de zorg werd gedragen over ongeveer 100 bewoners, is dit aantal nu gedaald naar onder de 50. Door het verhuizen van bewoners in combinatie met het toenemende aantal ouderen, is het ingewikkeld geworden om aan de zorgvraag te blijven voldoen. Daarnaast zijn de huidige gebouwen verouderd, waardoor deze niet meer voldoen aan de hedendaagse behoeften van de bewoners. Dichterbij heeft dan ook haar wens uitgesproken voor een ontwerp dat langdurige zorg faciliteert, afwijkt van het traditionele zorgconcept en zich meer richt op Zorg 2.0. Zorg 2.0 omvat een combinatie van zelfstandig wonen, zorg en maatschappelijk betrokkenheid. De oplossing in deze context ligt dan ook in het samenbrengen van deze drie disciplines. Het huidige terrein van Mikado bezit een aantal gebieden die sterk kunnen bijdragen in het faciliteren van dit concept. Voor de resterende gebieden wordt geopteerd voor herontwikkeling. Hierdoor kan het gebied voldoen aan de toekomstige wensen op woongebied, levensloopbestendigheid en maatschappelijk betrokkenheid. Als men naar het plangebied kijkt, is het duidelijk dat er veel potentie ligt om het Mikado-terrein beter te integreren in de stedenbouwkundige structuur. In de huidige situatie lijkt het terrein zich hiervan volledig af te sluiten, zowel functioneel als architectonisch. Door het weghalen van bouwblok A en C opent het Mikado-terrein zich richting de Van Bornestraat. Hierdoor ontstaat een corridor die op een natuurlijke wijze de interactie tussen de bewoners van Horst en Mikado bevordert. Daarnaast zal bouwblok D worden verplaatst, om de bebouwing op het terrein met die van de buurt te verbinden. Door deze visuele en functionele voortzetting van het stedelijke weefsel ontstaat de gelegenheid om door middel van bestaande groene passage twee stedelijke functies met elkaar te verbinden. Het plangebied kan worden onderverdeeld in het hoofdgebouw, waarin zich ruimtes bevinden voor het personeel, een fysiotherapeut, een huisarts, de dagopvang en een restaurant, en de huisvesting voor de bewoners, waar het overgrote deel van het terrein uit bestaat. Er is hierbij een onderscheid aangebracht tussen bewoners met een hoge zorgbehoefte, bewoners met een gemiddelde zorgbehoefte en bewoners die onder begeleiding wonen. Door inzicht te krijgen in de dagelijkse activiteiten en leefpatronen ontstaan uitgangspunten voor het nieuwe zorgconcept. Daarnaast is het van belang om de motieven van de omwonenden te bestuderen en ze te betrekken in het plangebied. Binnen het plangebied is er voor een hybride oplossing gekozen van renovatie en nieuwbouw. Bouwblokken D, E, F en G bezitten gelijkvloerse plattegronden en lenen zich daarom uitstekend als semi-onafhankelijke woningen, die tevens levensloopbestendig ontworpen kunnen worden. Deze bouwblokken kunnen worden opgesplitst in een totaal van 22 individuele woningen. Iedere eenheid zal worden voorzien van een badkamer, een pantry en een gecombineerde slaap-woonkamer. Deze woningen zijn op een zodanige manier geconfigureerd dat ongeacht de leeftijd, de mentale of lichamelijke conditie, het verblijf van de bewoner gegarandeerd kan worden. Flexibiliteit en levensloopbestendigheid zijn hierin de sleutelbegrippen. Gezien de staat van deze woningen is renovatie nodig om aan de toekomstige thermische en technische eisen te voldoen. De buitenwanden worden geïsoleerd, wat de mogelijkheid geeft om de gebouwen cosmetisch te verfraaien. Voor de woningen in de lintbebouwing is de voorwaarde gesteld dat deze zowel door een voor- als achterdeur toegankelijk moeten zijn. De voordeur leidt naar het publieke terrein, terwijl de achterdeur de bewoners naar de groepsruimte begeleidt. Deze ruimte biedt de bewoners de mogelijkheid om deel te nemen aan groepsactiviteiten. Denk hierbij aan gezamenlijk eten, televisie kijken of een spelletje spelen. Hierdoor wordt er een omgeving gecreëerd waarin de zorgverlener ten alle tijde een overzicht behoudt over de bewoners. De voor- en achterdeur kunnen worden beschouwd als de pragmatische vertaling van de essentie van Zorg 2.0. Een voordeur die leidt naar de maatschappij en een achterdeur waarbij bewoners op zorg kunnen terugvallen. Hierbij is de verwachting dat de rol van de mantelzorg toe zal nemen. Zo moet het mogelijk zijn dat ouders, familie, vrienden of andere mantelzorgers niet de instelling, maar de individuele woning van de desbetreffende persoon kunnen bezoeken. Alle woningen bieden een gelijke mate van flexibiliteit, met onderscheid in twee typen woningen. Woningen aan de rand van het plangebied bieden plaats aan bewoners die relatief zelfstandig zijn. De woonclusters daarbinnen huisvesten de bewoners die meer toezicht behoeven. Deze woonclusters zijn opgebouwd uit 3 tot 5 geschakelde woningen die over een gezamenlijke entree en woonkamer beschikken. De groepsruimte is intern toegankelijk voor de bewoners van het cluster. Afhankelijk van de behoeften van de zorginstelling kunnen deze clusters gefaseerd worden ontwikkeld en geschakeld.
De wens voor maatschappelijk betrokkenheid zal een verdere impuls krijgen door het aanwijzen van activiteitenruimtes. 3 bestaande ruimtes worden omgebouwd tot activiteitenruimtes vanwege de strategische ligging en oriëntatie naar de openbare ruimte. Deze activiteiten kunnen door en voor de bewoners worden georganiseerd. De transparante gevels geven inzicht in de activiteiten die in deze ruimtes plaatsvinden. Een tal aan activiteiten zijn dan ook mogelijk. Denk hierbij aan workshops, cursussen, kleinschalige horeca en een pop-up store of een vergaderruimte voor de buurtcommissie. Door het lokaal aanbieden van dagbesteding en scholing ontstaat er een ecosysteem waarin bewoners en omwonenden iets voor elkaar kunnen betekenen. De vraag naar een combinatie van zelfstandig wonen, zorg en maatschappelijk betrokkenheid wordt zowel op stedenbouwkundig als architectonisch niveau benaderd. Het stedelijke weefsel is opnieuw ingericht met aandacht voor publieke ruimtes als parken, pleinen, groenvoorzieningen en intieme ontmoetingsplekken die tussen de bebouwingen ontstaan. Deze kunnen door zowel de bewoners als omwonenden worden gebruikt. Op architectonisch niveau is er een zorgconcept ontwikkeld waarbij een bewoner met een wens tot maatschappelijk betrokkenheid zelfstandig kan leven zonder de zorg uit het oog te verliezen.